Ja, Tito, als renner van Curaçao, hoe is het bevallen vandaag? Geen goed in het begin, maar het was al vrij duidelijk dat de jongens één intentie hadden. En het is een groep helemaal uit elkaar te breken. Het is niet zoals vorig jaar. Vorig jaar was het meer een... toen we in de richting het oosten hebben gedraaid, toen was het echt van gas geven. Ja, in het begin was het een valpartij. Gelukkig waren niemand van Curaçao erin bij betrokken. Maar ben je dan toch teleurgesteld? Want jij wilde je meten met de profs. Dat kon niet mee. Is dat toch een teleurstelling? Nee. Het was niet een teleurstelling. Onder andere was ik verbaasd om vandaag jongens van Guadeloupe en Martinique te zien. Die heb ik meegereden in de Caribisch kampioenschappen. Maar het was al vrij duidelijk dat de profs niemand wilden laten wegrijden. Ik was drie keer een poging gedaan weg te rijden met een groep. Maar die werd weer al snel teruggedraaid. En ja, dan op een gegeven moment zat je gewoon op je limiet. Teleurgesteld niet. Maar dan zie je het. Het is gedrag van de groep en van de profs was anders dan het jaar ervoor. En ja, dan komt het moment dat je niet meer kan bijhouden. Nu heb je het er gisteren over gehad, de laatste Amstel Curaçao race. Er wordt ook een deel van jou weggenomen, zeg je daarmee. Dat wordt nu heel erg duidelijk, hè, want het is klaar. Ja, is dat bekend dat het is klaar? Ik hoop van niet. Het wordt eigenlijk van mij ontnomen. En zoals ik al zei, het is pijnlijk. Het is pijnlijk om wat je nu ziet, dat volgend jaar dit niet zal zijn. Ze hoeven niet met z'n 20 man te komen, maar als ze met z'n 5 komen, dan hebben we ook met z'n allen weer lol. En het is gewoon het seizoen van Leo. En het is het seizoen van Amstel Race. Dus jij hoopt dat hij er gewoon volgend jaar weer is? Dat hoop ik, ja. Zeg nooit nooit. Is er dan toch een kans dat jij volgend jaar je toch bedenkt van, nou ja, weet je wat, we gaan het toch weer doen? Nee, dan hadden we nu niet gezegd dat we zouden stoppen. Dan hadden we misschien later beslist of het wel. Het was wel duidelijk een beslissing en ik denk dat het gewoon een goede beslissing is.